Al gauw werd duidelijk dat net één bewoner in het flatgebouw blijven kan. Zo'n 50 mensen worden van een midje geëvacueerd en opvangen in het squalgebouw van het Friesland College, Jonkende Flat. Daar is wethouder Dijnem van Jout, medewerkers van de gemeente en woningbouwcoöperatie Woon Friesland. Bij gewoonbewoners ziet de schrik er goed in. Ja, ik zie verdriet. Ik zou eten en nou, ik neemt de zin. En hier is een heel groot lawaai. En ja. Je toch een vrouw vergeet? Nou, het is verschrikkelijk. Ja, zandkabaal. Hij toen ik bang was? Ja, ik was er net meer in de keuken. Het was al je wiet van stof. En ik zag dat er 2 bouwvakkers bezig waren met nieuwe fietsstallingen. Ik denk, die zeg ik even gedag. Alleen toen ik dat wou doen, toen zagen we het alle 3, de grote stukken balustrade naar beneden komen. In één keer? In één keer zo van 5 naar 4 en van 4 zag je het naar 3. En je zag het echt als een kaartenhuisje. Maar toch niet doen. Ik dacht, de hele flat valt in elkaar. Nevens de politie zullen de bewoners in alle gevallen Joet net meer in haar flat omkeren kunnen. Er zal slierplak verzocht worden. Ja, dat is als de meesten die komen eerst hier naar deze squalita. Daar krijgen ze een bakje koffie en waarschijnlijk hier wat eten. Als het blijkt dat ze net meer weer omkennen, dan wordt er een slierplak voor hun zocht. Of we verzieken de meesten om even familie te bellen en te vragen of ze daar kunnen sliepen. Maar kennen ze dat net, dan wordt het een hotel voor hun regelen.